Nou, er lag gewoon hartstikke veel sneeuw. Ja, En toen hadden we een bunker al gemaakt met een vriendje. Toen dachten we, nou, dan gaan we ook een iglo maken. En heb je die zelf maken? Ja. Met een beetje behulp van onze vader. Het is warm. En het is eigenlijk warmer als boeten, hè? Ja, dat wel. Alleen mijn kont niet. Hoe warm is die dan? 28 graden. Waarom? Omdat de blomkenssoort net riep worden. Dus je had de bijen ontvernikkelen in de iglo en je zie je maar 28 graden? Ja, nou, ik moet het eigenlijk net zeggen, maar het is al zo, ja. Ja, klopt. En hoe kan het nou dat het hier de warmer is als boeten? Nou... Het sneeuw isoleert het een beetje. Daarom blijft de geur ook heel erg hangen. De geur? Ja, de geur. Dus als je een scheet laat, dan moet je hier weg. Ja, dat bloot die tien hingen hier. Ja, en omdat, kijk, dan sta je helemaal buiten. En dan, ja, er is geen bescherming, muurtje om je heen. En hier wel. Ja. Maar als er een skedel is, dan smelt het dakhaast er nou. Nee, dat niet. Maar Maar het begint wel heel erg te stinken. Dat wel.